Welkom bij de laatste aflevering van deze riegen Waarom Sjen Marijtse. En Joert is het dessert, want dat is het laatste van uw menu. En het dessert, dat is altijd de uitzetter van een diner. Dus ik ben benieuwd, maar waar gaan we dat maatje? Nou, op Christjoen geven we dat maatje met Bert Loper. Hij is directeur van Tresor, het Friese Letterkundig en Historisch Museum. Of hij is oud-directeur, hij is dit hier ophouden. En hij weet een heel soort van de Friese cultuur en geschiedenis en taal. Zou ik wat weten van de culinaire cultuur van Friesland? Nou, dat is Kevin Vredi. Kennen we altijd niet aan. Wij maatje met hem de laatste gang van het Christmenu, het dessert. Tjong, hè? Tjong. Van harte welkom. Ja, dank je. Mooi om Is hier het te een wezen. mooie keuken, hè? Ja, ik heb een geweldige keuken en vooral de boeken erbij. Hè? Ja, Dat, ja. je beluwen studeren. Ja. Ik heb nou mijn eigen boeken in het Ja, dienst. ja. Maar ja, nee, we gaan een mooie Christjoen en dessert geven, maatje. En ja, daar is het al zoen, het laat je voor. Ja, pas goed Is in dat de een Friese beetje traditie. zwierbek, Miranda? Nee, dat valt eigenlijk wel ta. Oké. Ja. Oh, nou, dat is perjoer. Want ja, wij kennen wel een beetje zwier. Ja, je mag wel zwiert eindigen, toch? Ja. Maar de Chris. Ja. Ja. Een Christdessert. En ja, zwiert, dat past goed in de Friese traditie natuurlijk. Hè? Ja? Zwiertbekken, nee, graag. Ik Ik zwat heb niet het haast nemen nog aan. Oké. Want ik zal even uitlezen wat we maatje in. We maken er mooie benjeetjes van. Ja, zoals het hartstikke maar ordinair nog wel van kennen. Beetje extra maatje. Extra maatje, een beetje extra maatje is helemaal net erg. En daardoor, ja, het is een exoot. Want hij jet eigenlijk net op een eiland natuurlijk, maar de cranberry. Maar ja, het is zo Fries al, toch? Dus cranberries, die geven we heel lekker maatje. Dat maakt zo snel maatje, Miranda. Oei. En dan geven we dat paneren en daar heb je iets speciaals bij. Dit is balenkrommel. En dat kent zo keepje, hè? En dat nemen ze panko, maar een duurwoord. Jaren net, maar wit, dat zit hierin. Blom hebben we. Ik ga chocolade, we kunnen wat garneren. Ik ga die lekker. cranberries, die ga ik pureerd. Dat hier kan kleren, zie dit. En dat smarten we er ook nog ergens tussen. Dat just haast vanzelf. En dan maar eens beginnen met het maatje van Gieler remmen, want dat komt er ook op. En ja, dat kerst zelfs maatje, met aardjern en mecenen en zo. Maar dit moet echt heel stevig wezen. Dus ik heb je gewoon kant-en-kleren remmen, poeder. Oh. En dan staat het recept met water. Maar ja, wij vriezen malken. Hè? Dus malken niet erin. Dan die poeier er mooi instrooien en dan rieren. En dan maakt van mij deze suikerballen zo uitsteken. Dus zo. En dan... Nou, en dan Geen kwasten. Nee, die kwast niet. En toch moet ze bewaren. Want daar maak ik dan toch wat van. Maar dat vertel ik later. Tja, dit. Ja. Zo. En Miranda, Ja. doe krijgt de cranberries. Lekker. Alsjeblieft. Dank u wel. En nou maar even zien, Miranda, ik doe even in voor bij de sinaasappel. Skiels maar de 10 kilo, zo. Maar 10 kilo zo, van boven naar beneden. Dan laat je die Ja. kraaien ding laat je zo op elkaar. Nou, en dan hebben we een hele sinaasappel nodig. En dan kies je hem even mooi, even zo heel Heel tien snijden. even. En dan ongeveer best dat denk ik maar een 2 minuten klaar. Dan. Oké. Nee, hè. Probeer het maar. En dit gaat gewoon zo, dat maak ik gewoon zo. Maak ik even voor die jongens. Zo, dat strooit er lekker in. Oké. Zagrut kind dat wel. Ja. Zo maakt Oké. het. Nou, zo wie dan. En ik maar de citroen. Ik maar de citroen. Ja. En dan ga ik dwaande met leuke kriesbemkes. Maatje. En dan gaan we het er even over. Bert. We het roer. We gaan het er even over. Ja. Ja, want ik schat er wat in als een bolle man van tradities, maar Chris. Zit ik daar goed? Of? Ja, tradities. Ik heb altijd maar skiën in Zwaardenwest. Dus je kent de tradities. Dat ik nou zelf zo van tradities ben. Dat is misschien Of wat minder. rituelen? Nou, rituelen. Het is wel mooi als het altijd wat verste momenten hebt. Ja. Dus een van die verste momenten is dat we op Christjoen, dat we bijna thuis binnen, dat we toch even met elkaar eten. En dat elke wat doet. Dat kan een verhaal wezen of iedereen maar dat invullen.
En ja, ik ben een beetje squalmaster, dus ik hoor altijd nou, lezing wil ik net zeggen, maar wel een praatje. Dus, Waar je dat voor omblik? dus, ja. Dus wat even probeer ja. Dus ik probeer wel altijd, nou ja, ik even stil te staan bij staan we nou met elkaar, de familie, alle leden van de familie. En wat ik het leukste vind is dat ik een beetje het bestaan relativeerst op zijn jong. Ja, heel belangrijk in deze tien, toch? En daar is ook wel een moment voor. En vooral als ik weer romsjos naar onze varouden, hoe die het hier, wat voor leven die hier, dat is zo belangrijk om dat te weten en daar altijd van bewust te wezen. Ja. Om ik bewust te wezen van hoe goed wij het eigenlijk hebben, ik in alle problemen die we hebben, maar hoe dat altijd weer relativeren mast en hoe ik van het verliezen leren kerst. Ik om weerstaan op te bouwen, om het zien aan te kennen, om toch moeilijke perioden heen te gaan. Ja. Dus dat is een beetje, het klinkt wat prekerig, maar... Ja, we vinden dat wel leuk. Dat die vinden dat wel leuk. En, of zeggen ze dat dan? Nee, maar ik merk het vaak. Mensen hebben geen idee wat hun varouden binnen. Nee. Ze kennen wel namen van Paken zus en hoe Paken sa. Maar om je echt in dat libben te verdiepen van die varouden, dat kan sa ongelooflijk die eigen libben verrieken. Ja. Dat als Jost hoe ze libben hebben, wat ze eten hebben, wat ze dienen, wat voor problemen ze hier. Je krijgt een heel perspectief. Krijgt een heel perspectief. En ik merk dat de band dat hartstikke leuk vinden. Ik mag er natuurlijk om denken dat ik net de hele jong dan een lezing had. Nee. Het is, want ik zit er merk snel, want ik vind het om eten te maken. Ja, maar twee dingen tegelijk, want is altijd moeilijk. Ja. Dat skielen vind ik heel moeilijk, maar ik ploeter me er terug. Ja. Dus nou ja, als dat een traditie nemen was, dat is ja, misschien meer een ritueel. Een soort familieritueel. Ja. Om even stil te staan bij waar wij komen. Ja. En misschien een heel iets beetje waar we nog heen gaan. Ja. Want als dan waarom just op dit hier, wat voor hier, wie dat verduiden, bist ophouden in de functie van directeur? Een heel apart hier, want ik ben op mijn 28e begonnen als directeurke van een organisatie. En dat heb ik mijn hele leven dien. Ik ben nu 64. En ik zei, ik zie een rijtje, als je de 60 voorbij binnen, dan komt er een heel iets wutje in je lippen. Ja, en dat is? 3 letters, nog. Oh, dat wil nog doen. Ja, en wat zal ik nog doen? Oké. Nou, vertel eens. Nou ja, het op een gegeven ogenblik wie natuurlijk het perspectief voor mij en voor Tresor 2018, culturele hartstikke. Ja. Nou, daar hebben we een geweldig ier gehad. Fantastisch ier, dat het hier ik net missen wilt. En dan is het opeens 2019 en dan komt dat wutje nog. Ja. Net alleen nog professioneel, maar ik in je eigen libben van wat doe ik nou nog, hè? Ja. En toen heb ik eigenlijk al het besluit genomen van nou, ik heb nou 3 en 4 jaar directeur was van Tresor. Dat is lang genoeg, dus ik moet er maar eens mee ophouden. Die is net opgehouden wel in 2018 dan? Nee, want toen hier... Of nooit 2018 geweest, maar dat is een soort mooi eindpunt. Ja, toen kwam dat wel op, maar ja, voordat je dan z'n 4 binnen, dan dat wordt het even. Maar goed, toen heb ik zei van, goh, ik hou op met directeurwezen. En de cirkel is ik een beetje roen. Want ik ben eigenlijk wel een beetje een onderziekerke, wat in de boeken zitten en schreeuwen en dat soort dingen. En daar heb ik nou volle meer tijd voor. Dus dat doe ik. En de cirkel is de brood, daar zit ik aardig op, Ruud. Hoe lezen we op schema? Ja, neem ik goed. Ruud, Ik heb chocolade. Begin al beslag, meid? Ja, doe maar. Dan maak ik de gieler remmen en ik hier even de chocoladesmol. Maak je er een puinhoop van? Nou, smiet het er maar niet, zou ik zeggen. Okay. Ik heb een snobben, jongen. Lekker die chocolade. Vooral in chocolade, die haikverkering, hè, te geren. Ja, dat heerlijk. Ja, dus dat maakt goed komen, Joet. Ik ga die chocolade even smolten. Ik kan gewoon een reep pakken, hè, en die list even smelten. Oh, ben Marie? Ja, goed erin, er mag geen klompen in zitten. En ja, oh, ben Marie, dat snap je precies. En dan... dat is een geplakt. Ik denk, zaadwaantje, sa. Maar het is kriesbjemkes. Ja, dat past wel op Christian, hè? Ja, toch? Oh, dat wordt heel, Rijtse. Ja. Als het goed trommelkost zet, bed is kleer, hè? Ja. Nou, even Dan zet je hem in de koelkast en dan mag het ongeveer een jelloer opstieven. even de klutten eruit. Je zelf wat een eten sieren? Ja, wie kan je eten sieren?
Maar ik maak dat wel graag dwaan. Benammen curry's en zo. Oh, Geweldige smaken. Leuk om die ingrediënten erbij te zieken. En het kan haast net misleren. Heb je ook op het menu staan, hè? Trouwens, hè? ja, stiet ik in het kriesmenu. Ja. Curry. Oh, dan heeft dit al klaar. Bibben ze vier. Ja, dit doen we in de koelkast. Ja. Keurig, hè? Netjes. Ja, hartstikke netjes. En dan is er een liet stipje. Hoe krijgen we dat gardertje? Maar er zit eigenlijk lekker. een heel soort onder die garder. Dat vergeten de mensen altijd. En ik pak altijd mijn skinnenvingers, alle tritjes, ging sabedel. Ja. Zo. En als het nou slagroom is, of het is remmen, ja. dan hel ik het er zo aan. Nou, die techniek die ken ik ook al. Nou, en dat is een heel soort. Ja, maar dat is een heel soort mensen die smieden, dat zijn Ja. in de wasmachine. Dat ja, maakt eigenlijk ja. net. Dit gaat in de koelkast. En dan stieven we dat op. En nou nog eventjes maar die kwasten. Wat gaan we daar maar doen? Nou, daar kan je nog heel soort met doen. Dit kan je heel mooi fijn snijden met een mes. Doen we nou net, hè? Gewoon mooi fijn snijden in blokjes. Ja. Dan doe je tussen gielremmen daar terug in. Ja? En dan stieven we dat tegeren op. Oké. En dan maken ze lietse baltjes. En dan is eigenlijk de rest precies zo als het maar de... Een variant op dit recept. Ja, een variant. Ja. Dus deze lezen we eventjes aan de kant. Right, ken ik dit, Sabine? Het is Ja, wat dat- oors als stootdien, hè? Ja, maar het zit er net meer minuutje, hè? Nee? Nee, Het is wel, nee, hartstikke mooi. Hartstikke mooi. En dan pakken we eventjes één dingetje nog eventjes op. Ik ga die kriesbjemkes even maken. Die gaan we haast eventjes... die gaan ik in de koelkast en dan wordt dat ik stief. En mooi hut. Daar kunnen we maar garneren. En dan pakken we even deze. En dat maakt zo even van bed. Tje. Dan hebben we die... Aha. Ja. Dan pak je die cranberry. En dan pak even een beetje zo erop dan. Maar de bollenkant van de lepel. Ja. En dan spuit ik die giele remmen erop. Zie, dit is al in de koelkast geweest. Zie, dat gaat zo. Zie. Ja, maar Als dat een is... krinkje eromheen. Hè. Ja. Zo. En dan moet dat in de vriezer. Want dit moet hut wezen. Want als dit te zacht is, kan we het net paneren. Oké. En dan geven we dat samen. En dan je maar de cranberries aan, want die zetten we ook op het vuur. Dan doen we er een hele beetje suiker op, want cranberries die ben gewoon heel... Zoer. Zoer, Ja. ja. lekker. En net te volle, want het is alle keer al zwiert. Dan is het zwiert op zwiert op zwiert, dat maak ik net. Dus een beetje suiker erop. En dan doe je er een beetje chuderons op. Je kan natuurlijk die sinaasappels die uitpersen, maar ja, dat hebben wij hier al klaar. Zo, een beetje chuderons erop. En laat het dan maar even sieren. En als die baltjes dan knap binnen, Dan is het clear. dan is het klaar. Oké. En gaat het jou nou te rap, dat snappen we wel. Maar dan zul je gewoon even op de side, want alle recepten staan op de side van de omroep. Nou, dus dat komt altijd goed. Wat doe ik nou, Right? Dan mengst de kaneel zoeken Ja? en ik ga mooie keukenmofjes on bed. Ja. En dat doen we eventjes zoals we het zijn gegrien. Dan krijg je van die klompen aan de hand en het is even wat scannen. Nou ben ik maar iets hier in een grienje, maar hè? Dus Ja, je maar volgt net. Daarom heb je de dat dachten schelpjes wij voor. al. Oké, Dit ding, oké. daarom doen we dat. Nou? Miranda, als je het de blom helst... Ja? En dat smiest dus in het eiwit van Bert. Want blom en eiwit... Ja, natuurlijk, u is mooi Ben Jeetje natuurlijk. Ja. Maar want blom en eiwit, die vormen je een hele goede plaklaag. En dan neem ik het oer van die en dan lees ik het hierin. En dan In de panko. paneer ik- Ja, in die panko, in die ballen krommel. Nou? Ja. Dus ja, dit is het treintje. Dat is altijd makkelijk. Als je, we hebben nog maar een peer. Maar stel je voor je een hele serie hebt. Want je ging dit maar wat nee, bijvoorbeeld ik maar. Maar het is een fantastisch dessert. Kom op. Ja. We gaan beginnen. Begin. Hey, als we het hebben over tradities, rituelen en het Frieske, hoe zit dat eigenlijk met uw culinaire tradities? Ja, ik vind het altijd nieuwsgierig om zeg maar, wat de lange lijnen te bekennen. En als het goed vindt, begin ik even in de middeleeuwen, in de 13e, 14e eeuw. Oh, dat is nog En heel ja, lang. dat is heel erg flink, maar het is toch nieuwsgierig om dat te nemen. Want wij denken altijd van Friesland, goh, wij net volle mensen, dat zullen doen nog wel minder west, hè? Ja. Maar dan mag je realiseren dat in de 13e, 14e eeuw Friesland, together met de streek om Parijs heen, om Keulen heen, Ja. een van de rijkste, dichtstbevolkte streken in Europa weer. En Minst. ja, nee, dat kennen wij eigenlijk net, dat verhaal, maar dat is heel verrassend. En dat had ik te krijgen, maar nou ja, dat weten we in de 13e, 14e eeuw. Pestepidemieën, decimering van de bevolking. Ja. Maar hier in Friesland zie je het natuurlijk eigenlijk in het wetter. En konden we een heel goed dieet Echt weer? Dus vis, het eten het dus toen redden? het eten het dus, daar is een goed onderzoek naar die. Dat eten het dus van een groot pad redden. Dus dat is eigenlijk een beetje de middeleeuwen. Maar En ik maar denken dat wij als Friesen
nou eigenlijk Hou binnen dan, hè? net goed culinair, net goed ontwikkeld. Nou ja, zijn. ik weet net hoe culinair dat doen we hier, maar wat we ik wel eens viert is dat we in de Santje in de 18e eeuw hier we natuurlijk in Ljouw het Hof, hè, de Nassaus. Oh, dat staat eigenlijk al. Dus, dus hier is gewoon de stadhouders Ja. die daar als Lietse koninkjes eigenlijk regeren en die creëren een hofcultuur. En daar binnen ik in Tresor binnen nog hele menus oer van wat er in de Santje in de 18e eeuw badden. En ja, dat wien natuurlijk, daar wien ze haast met dwaande, maar 15 of 20 of 30 gongen. Dus we hebben in Friesland, we hebben in Friesland een geweldige cultuur van fine dining ijs. Dat wie doen. En dat wie echt doen. culinair. Ja, wie heel culinair. En een voorbeeld nemen van een gerucht? Nou ja, een hele protte vleessoorten, pastijen, een protte wild enzovoort. Vulde gwozen. Nee, maar al je vogels en neem maar op. Ja, joh. Ja. Maar ja, goed, dan komt er een einde aan. Franse tiert, Napoleon. En dan moeten we een jongetje die u zelf weer uitvinden. Ja. En wat dan juist is dat die Friesen, die meerten hadden eigenlijk een nieuwe identiteit aan. Ja. Agrarisch, mierskip, taal enzovoort hinnen. En daar jet dat fine dining net bij. Want we binnen gewone meesken, we willen gewoon wezen. En dat is juist dat we een hele oren eenvoudige, wel goeie, maar eenvoudige eetcultuur ontwikkelde. Ja, dus eigenlijk het enige wat dan zit dat je maar niet. Ja. Het enige wat eigenlijk dan oerbleun is, ik ben van Jontje 60. Dus en mijn huid en mem, die gingen er nog eens 1 keer per jaar dan maar eens een keer heen. Hè. Ja, dat wie een beetje zwaar, dan een lauwe volt. Nou ja, en nou ja, dat wie dan een poepie, chic, maar dat is neeskierig, dat is nou correct. Zeg maar, van die adellijke traditie van die Nassau's is natuurlijk wat oerbleun om een zwerg heen, om oranje woud heen. Ja, ja, dus daar zie je het, ik let er nog, Lauwers Wolters had. Er is wel wat oerbleun. Er is wat oerbleun, ja. En nou, wel meer, hè, vind ik. Ja, maar het is wel volle beter. Dat is wel een ontwikkeling bij wie nou misschien. Ja, maar ik denk dat dat de omslag is van de jaren 20. Ja. Wij wennen op een gedik, zien Oerus wennen de huisdokter. En die wie de eerste die naar de Albert Heijn in Drachten ging. En die kwam erom met Of een andere supermerk. Of een andere supermerk. Pois, bijvoorbeeld. Of de Pois. Ja. En die kwam erom met rede wien. Die kwam erom met wat wij nemen stjonksiers. Maar die een mooie, fijne Franse sierskes natuurlijk. Dus het is juist in die 20, maar de taanname van de Wolfeert, dat we oors beginnen te eten. Eigenlijk, want dan gaan de grenzen meer hier, of dan komt er meer wisselwerking mee. En ik denk dat een protte-Friesen dat herkennen. Op een gegeven moment kwam er nijigheden. Macaroni bijvoorbeeld. Ja. Dus ik weet nou goed, de eerste keer dat ik ergens in 60 West wezen, kwam bij u ik de macaroni op tafel, maar dat wie een grote pannen. Ja. Maar gewoon macaroni. Maar hier een ketchup bij. Want uw men wist ik net wat ze daarmee dwaan was. Dus dat wie ik gewoon. En later kwam er zo'n blokje. U zat schwallen weer natuurlijk, die wisten natuurlijk ik net hoe ze dat aan moesten doen in die tijd. Nee, en later kregen ze een liets blokje, dat moest dan in het warme water smeten en dat kostte terug dwaan. Ja. En toen kwam maar ja, dat ken ik u mem net kwijt aannemen. Pizza's. Neem het maar op. Ja, nee, maar ik in 1920, toen ik in Grains zie het, kreeg ik van een vriend, wie ik aan het eten, een paprika in de haan drukt. Ik ging dan nooit de paprika zien. Dus hij zei, waar stoot dit even aan? Maar ja, wat maak je mij? Ja. Dus het is ongelooflijk hoe in 1920 dat verhoord is. En nou door we hier in Sijsberum erboven hebben de meeste paprika's van Europa. Ja. Maar zij hing het eten ik geer met hoe je binnen voor oren invloeden van boeten aan. Ja, ik denk dat eten, dat is een fantastische spiegel eigenlijk van die ontwikkelingen in die Friese cultuur. En het is pas heel let dat we het wat ontwrakselen hebben aan het idee van nou, wij zijn gewoon Friesen, dus het eten moet ik gewoon weten. Ja, okay. En nou ja, dat is echt de omslag van hier in Zantig. En ik weet net correct wanneer je stobegang bent, Rijtsen. Maar ik ben in 1988 ben we mijn restaurant begonnen. Ja. Wie toen ik van mij. Ze verklaren dus voor je bent het wies. Ja. Maar toen winnen we misschien maar 4 bedroegen in, horecabedroegen in een jaar. Ja. En nu bent het 23 of zo. Ja. Dus het is een heel soort. Ja. Meesken, we gaan verder. Want we moeten staan aan tafel. En dat moment is er haast. Ik ga een beetje huiswerk maken. Want je snapt wel, deze suikerballen, die moet eventjes in. Die is al in de vriezer, maar hij moet heel eventjes nog in de vriezer. Waarom? Dat het eventjes een beetje onttaait. Die gielen, die wordt hier een beetje zachter weg. En dat moet eigenlijk gewoon een beetje hut worden. Want anders gaat het net goed in de frituur. Dat gaan we doen en dan maakt het gerucht aan. Zo jongens, uit de vriezer waai. En dan lezen we zien het mansjedel.
En dan leven ze mooi zakjes, ja. En denk erom dat je rom in het frituurvet doet. En ja, eigenlijk is olie het allerbeste. Je maait het in de pannen, maar dan moet het wel een hele diepe pannen wezen. Dit is het meest veilige, want er zit een thermostaatje op. Krijg je geen ongelukken op Christian. Nou, en dan na je een minuutje of 6, dan ben je mooi goudbruin en knapperig. En dan is de vrooster ook goed is, als het goed is. En als eerst het wordt, dan begint dat eigiel, die crème, die gaat er al uit. Nou, en daarom moeten we dat even in de vriezer doen, want dan gaat het net goed. Daar hebben ze, maar ze zijn misschien is net mooi. Fantastisch, wat een kleur. Nou, en dan hebben we hier de kaneelzoeker. En dan doen we ze even om en om door de kaneel heen. Oh, heerlijk. Hij sput er nog een beetje naar, hè? Van vreugde. Van vreugde. Pure vreugde. Christvreugde. Jongens, wat mooi. Vries met zwierbekken, klopt dat? Ja, ik in de cultuur. Waar het wij komt, weet ik net, maar het binnen Zoekerbal. Ja. Nou. Altijd nog koffie en een protte zoeker erin en zo. Ja, nou zo is het. Ik zet ze hier wel. En nou gaan we het even aanmaken. Dan doen we dat eventjes zo. Hier hebben we die cranberries. Mooi met die Citroen en citroen. sinaasappel. Ja, lekker. Dat is heel lekker om dat met je citrus in te doen. Ja. We doen er één schepje op zo. Ik doe dat even voor. Dan stoot dat gewoon naar je bed. En dan juist het terug op een Miranda. Dan zet ik één stipje hier. Daar komt het baltje ijs op. Dat is even een tip. Want als je het ijsbaltje zo op je boord lezen en je rent voort, dan gliet het ijs door het hele. En als je hem even vers zetten, Anti-glijmiddel. ja, precies. Nou, en dan even een kabeltje eromheen. Nou zal ik je hem net vermoeien, jongens. Dan zal ik dat even van je doen. Ja, want dit is Oh, dat techniek, liep hè? wat, ja. Ja, zet ook dat even. Nou, doe de cranberry er maar op, Ja. Bertje. En Wees ben dat je er dan maar nog op. even een armaatje willen? Wij stippen nou culinair, jongen. Ja, nou, we zijn krijg dat die eetcultuur is eigenlijk een spiegel van de Hulpfriese cultuur. Ja. En in die zin zorg gewoon dat we ons iepen naar de brood ta en dat de brood binnenkomt. Dus ja, daar kerst er eigenlijk net zo volle meer van sissen. Wat ik wel nieuwsgierig vind, is dat we natuurlijk weer een beetje weer omgaan. Nou, misschien net naar de middenzien, maar wel in uw omjouwing zorgen van wat is er. Eten Dus van dichtbij. dat is natuurlijk de grote tendens nou in die hele etensierders ingrediënten uit de omjouwing wij, net maar het vleentuig uit Peru wij komen. Precies, Bert, maar precies. gewoon om je heen Ja. en zo. Cranberry, zoekerballen. Eigenlijk traditie met boetelandse invloeden, met vernijing combineren. En dat is uw keuken. Je kan het werelds Multicultureel. eten hier, maar je kan Ja. ook nog gewoon het Just Friese. even, Ja, Ja, toch? ja, even zien. Oh, Ja, dat- doe het maar naar. ja. Oh, dat is En wel- wat zou dat oerwet wie nou steen maar uw cultuur? Ja, diezelfde kant. Maar misschien zit er nog wel wat spanning in. Van, protemeesken wil alles nou naar Friesland te helden. En ik denk dat nieuwe generaties willen alles wat Fries is naar Boeten te brengen. En zeg maar in de arena smieten van dit ben wij, geniet je ervan, laten we met elkaar voor die cultuur zwartje. En ja, ik jij wat bij die laatste squallen van vol uitzoeking en enthousiasme over Friese cultuur. We gaan naar Boetenta, multimediaal, multicultureel Iepen. en iepen. Feestjes En dan merkte ik iepen. dat er een geweldig soort waardering voor is. Dus die kant matten we uit, denk ik. En hoe komt het nou via de Mordij? Want ik is net maar Nee, hoe komt het met dat? Ja. Nou, ik ben net maar pensioen, dus ik ken nog even verder. En een van de leuke dingen is dat ik takken hier op tournee ga door Friesland. Door een groot aantal dwarpen. En ik wil mijn dwarp importeren, even zien hoe we dat organiseren. Van waar kom je in wij, waar stem nou, waar gaat het hinnen. Dus een beetje met elkaar praten over Wat een traditie. fantastische en afsluiting, vernij. hé. Wat een geweldige Nou, afsluiting. prima, ja. En als we dan het dessert ik aansluiten op deze hele bijzondere dag, voor de kriesdagen, dan pak ze even 12 van die takjes en die dost eventjes zo bij dat bjemke in. En dan het baltje, dat laat je dus mooi op dat beetje slagremmetje. En dan laat het vast. Nou, wij gaan aan tafel. Ja. Nou, ja, ik heb Geweldig. iets lekkers bij me. Ik heb iets lekkers bij me. Wij zullen beginnen knallen. Ja, richting de mij. cameraman. Tegen de cameraman. Meestal noffelijke kriesdagen. En dan komt hij, dan knallen we op. Ja. Ja. Zal ik het even op die richten? Komt hij, hè? Yes. Jouw maar. Ja.
Want champagne is ik een tip. Moet je nooit saai in glas drinken, maar altijd een skuun. Want dan krijg je alles kom in één keer. En het laatste is kreksels bier. Dan juist het even een tikkeltje maar. Is het wel? Heerlijk. Ja. Nou, Het kriesdessert. het kriesdessert. De knaller van het De kriesdessert. knallen, Toch? inderdaad, we willen knallend gaan we eruit. Ik wil die tegen dank zeggen dat de Joert u speciaal op deze Christian een speciale gast was. Miranda, het was me een waar genoegen, het was noffelijk. En voor iedereen thuis, noffelijke Christdagen en een heel goed 2022. Tjoch. Tjoh.